Welkom bij je dagelijkse overdenking van Joyce Meyer. Leuk dat je er bent en even de tijd neemt voor God. Jouw overdenking voor 2 juni. Je bent geen verrassing voor God. Het Bijbelvers voor vandaag staat in Jeremia 1, vers 5. Voordat ik je vormde in de moederschoot, had ik je al uitgekozen. Voordat je de moederschoot verliet, had ik je al aan mij gewijd. Heb je wel eens het gevoel dat God teleurgesteld is in jou? Dikwijls had ik vroeger dat gevoel, totdat hij op een dag zei: "Weet je, Joyce, je bent geen verrassing voor mij. Ik wist wat ik kreeg toen je bij mij kwam." Denk daar eens over na. God kent het einde al voor het begin en al onze dagen van ons leven zijn geschreven in zijn boek. Elk besluit die we ooit zullen maken, goed of slecht, kende God al voordat we ooit op de planeet Aarde verschenen. Vandaag weet Hij al wat wij willen zeggen nog voordat we het uitgesproken hebben. Zelfs wat we over een jaar van nu gaan uitspreken. Soms denken we dat God de hele tijd teleurgesteld is in ons. Het is waar dat we fouten maken. Het is niet de bedoeling dat we er luchthartig over zijn. We moeten ze serieus nemen. Maar ondanks onze fouten heeft God hoop voor ons. En weet Hij dat Hij ons kan veranderen zolang we dicht bij Hem blijven. God is niet teleurgesteld. Hij is vol van hoop, daar waar wij bezorgd zijn. Hij gelooft meer in ons dan dat wij zelf dat doen. Ik wil je uitnodigen om het volgende gebed met mij mee te bidden. Heer, uw hoop voor mij is zo bemoedigend en inspirerend. Zelfs wanneer ik niet in mijzelf geloof, weet ik dat u dat wel doet. Dat geeft mij kracht om mijn fouten te overwinnen en u te volgen. Amen. Bedankt voor het luisteren. Ben je er morgen weer bij? God zegene je. En tot morgen. Zoek je antwoorden op bepaalde vragen? Bekijk dan ook eens ons YouTube-kanaal.